De Heer zij met u en met uw geest. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u Christus. In die tijd sloeg Jezus zijn ogen op ten hemel en zei: Vader, het uur is gekomen. Verheerlijk uw Zoon, opdat de Zoon u verheerlijke. Gij hebt hem immers macht gegeven over alle mensen, om eeuwig leven te schenken aan allen die gij hem gegeven hebt. En dit is het eeuwig leven, dat zij u kennen, de enige ware God, en hem die gij hebt gezonden, Jezus Christus. Ik heb u op aarde verheerlijkt, door het werk te volbrengen dat gij mij hebt opgedragen te doen. Gij, Vader, verheerlijk mij thans bij uzelf, en geef mij de heerlijkheid die ik bij u had, eer de wereld bestond. Ik heb uw naam geopenbaard aan de mensen, die gij mij uit de wereld gegeven hebt. U behoorde ze toe. Mij hebt ge ze gegeven en ze hebben uw woord onderhouden. Nu weten zij dat al wat gij mij gegeven hebt van u komt. Want de boodschap die gij mij hebt meegedeeld, heb ik hun meegedeeld. En zij hebben ze aangenomen en naar waarheid erkend dat ik van u ben uitgegaan. En zij hebben geloofd dat gij mij hebt gezonden. Ik bid voor hen, niet voor de wereld bid ik, maar voor hen die gij mij gegeven hebt, omdat zij u toebehoren. Al het mijne is van u, en het uwe is van mij. Zo ben ik in hen verheerlijkt. Ik blijf niet langer in de wereld, zij echter blijven in de wereld, terwijl ik naar u toe kom. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Goede vrienden, Jezus' bediening kwam neer op het grootmaken van God in zijn leven. Nu verlangt hij ernaar dat God hem verhoogt en weer opneemt in de majesteit tot de grootheid die ik bij u had voordat de wereld bestond. In deze uitspraak wordt Jezus' bediening in al zijn volheid samengevat. Bovendien verwoordt hij zijn verlangen om weg te gaan uit deze wereld, waar hij telkens met de weerstand en het onbegrip van de mensen in aanraking kwam, om weer zijn intrek te nemen bij de Vader. Zijn dood is voor hem niets gruwelijks, maar een overgang naar hem. Amen.